Zijn getrokken met de 12e halve finale al. En we zien naar beneden voor een stadje van 117. Oftewel de mannen uitpunten. Rick Schalk. Daar al rijdt hij meteen de kop. En daar gaan er heel veel achter zitten. Joep de Bok, Sven Dijkje, Niek Kerkhoff, Ben de Heus, Simon van Burgel, Jarno Achterkamp en Wim van Gool. Deze rijden allemaal op weg naar die eindstreek. Op weg naar die posities 1, 2, 3 en 4. Waar het om draait, hij is de man die het kan. Rick Schalk steeds op die eerste positie. En dan de 2,92 ziet Simon van Burgel de piepelkrosser op die tweede plek rijden. Deze mannen gaan daar door. Gaan die mond weer door en gaan rechtstreeks op die strepen. De 1 en 2 lijken al zeker te zijn. En de 3 en 4 ook wel, moet ik zeggen hoor. De 85 is dat Rick Kerkhoff op die derde plek. En met 256 is het Sven Derksen van de Wheatcrossers op de 4.